Koffie? Ja. Maar ik heb wel suiker, dat zit niet op tafel staan, wel melk. Oh, je hebt zoetjes. Dit is, ja, ik doe... Een zoetje? Ik doe altijd zoetjes. Ja, dat zeg ik omdat je suiker hebt. Heel veel mensen hebben geen zoetjes. Die artikelen van jullie over de schatkamer, ja. De verborgen schatkamer, ja. Graag lees. En ook begreep dat daar nog een vervolg aan zit, TZT. Ja, ja, het is eigenlijk, je kunt wel zeggen, het is een soort missie eigenlijk. Hè? Ja, ja. Het is, in wat voor opzicht een missie, Ron? Nou, je hebt de gemeente Amersfoort heeft nu een bak geld gekregen van het Rijk om te besteden. Dat is de tweede tranche. Hè. Ja. En de eerste bulk geld is naar de instituten gegaan en nu gaat het naar de makers. Ja. Er is ook wel het nodige over gezegd en gedebatteerd. Ja. Ja. Maar dat hebben ze bij de gemeente goed opgepikt. Dat gaan we naar de makers doen. Okay. En dat betekent? Wat doet de Amersfoortse krant? Die schrijft er een heel lovend, laaiend, enthousiast artikel over. En die gaat bij Paul Baltus informeren van hoe de culturele sector er tegenaan zit. Is een van de makers, toch? Dat bedoel ik. In Amersfoort hebben we geen kunstbeleid, maar een kunstinstellingenbeleid. En het merendeel van de mensen heeft het niet over kunst en wat kunst kan en vermag en noem maar op. Maar waar hebben ze het over? Ze hebben het over kunstconsumentisme. Maar je kunt pas consumeren als het geproduceerd is. Precies. Denk ik dan. Dat is, en het gaat ook, het scheert, want het is, natuurlijk is kunst, het consumeren van kunst is een goede zaak. Ik heb daar helemaal geen bezwaar tegen, daar gaat het niet om. Maar het is niet de essentie van kunst. Nee, nee. En dat is denk ik het grote punt waar ik eind van het jaar ook als een soort pilot dingen hoop te kunnen laten zien. Dat het niet zozeer gaat om het consumeren van de kunst, als wel om het energieverhaal wat er van afkomt. Het is niet interessant of Mondriaan die al of heet het Rietveld die al lange tijd dood is, ja. Of dat een icoon is en dat het goed is voor economische cijfers om Amersfoort bovenaan te plaatsen. Dat interesseert me geen ruk. Ja. Ja, het is in financieel opzicht leuk dat je dus als stad iets hebt met een visitekaartje, maar misschien moet je nu wel de visitekaartjes creëren voor over 100 jaar. Precies. Alexander, dat is een jongen, hij heeft een wat lastige jeugd gehad. Is 15 jaar, komt dan vanuit Israël bij zijn oma op bezoek in Hoogland. En gaat met oma mee naar het museum. Hij schilderde echt perfecte Bob Rossjes. Hij schilderde beter Bob Ross dan Bob Ross zelf. Ja, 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 ja. Hij was Bob Ross voorbij. Ja, ja. Maar hij komt dan in het museum en ziet dan een oude knar, Engelbert West. En hij gaat helemaal door het dak. Ja. En hij gaat naar huis. En hij begint te experimenteren. Daar gaat het om. Ja. Dat die vonk, dat die open gaat. Dat die ontdekt dat kleurgebruik, kleur, dat een fantastisch ding is. Dat kwastgebruik verschillende emoties op kan roepen. En de hele rat dan noem maar op. Ja. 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 Dat is waar het om gaat. Eind van het jaar krijgen we de tentoonstelling. Dat is dan de pilot met die 5 kunstverzamelaars die we hebben. Ja. Daar worden 5 kunstenaars aan vastgekoppeld. Die koppelingen die zijn bijna rond. En dan gaat de kunstenaar die gaat rondlopen door de verzameling van de verzamelaar. Ja. En dan, ja, ze gaan dan met z'n tweeën wat maken. Oké. Okay. Dus ze krijgen een 5e gedeelte van het Rietveldpaviljoen. Ja. Dat zijn 5 verzamelaars.
En de verzamelaar en de kunstenaar, ze maken getweeën of gedrieën, maken ze hun eigen tentoonstelling. Ja, ja, ja. Of er wordt nieuw werk gemaakt, of er worden andere keuzes gemaakt. Vrij. Helemaal vrij, want ja. Het is niet mijn format. Nee. Het is, wat ik wil zien is, welke energie komt er los? Wat komt er los? Ja. Ja. Want dat is waar het om gaat. Ja. Want jij hebt er nu 5 gemaakt, hè, of met Erik hebben jullie er 5 gemaakt. Komen er daar nog bij of is dit wat het is? Nee, de idee is om nog veel verder te gaan. Maar goed, dat is altijd weer een kwestie van geld. Hè. Ja. In hoeverre is men bereid, gaan we alleen maar investeren in kunstconsumentisme? Of zijn we zeggen van nou nee, wacht even, dit soort dingen zou ook veel meer in geïnvesteerd moeten worden. Je komt bij mensen thuis, daar staan kunstwerken die verder nooit meer aan het publiek getoond worden. En die krijg je en passant, krijg je die wel te zien. Ja. Maar we gaan niet. Maar jij dus, maar ik niet. Want ik kom niet bij die mensen thuis. Nee, maar daar is de tentoonstelling voor. Ja. Daar zit het toch zo eind. Dus toch werken die zij verzameld hebben, die kunnen daar terechtkomen. Ja, maar we gaan het niet presenteren als we gaan een verzameling laten zien. Maar wat we laten zien is de energie die vrijkomt als je een kunstenaar koppelt aan een verzameling. Ja. Dat is wat we laten zien. En wat je dus krijgt is, als je binnenkomt bij die tentoonstelling, dan krijg je als eerste het beeld, een schilderij van Alexander. Ik moet nog met hem over hebben welke dat wordt. En een schilderij van Engelbert Lewes. En dan kom je gelijk op het volgende punt. Er is zo ontzettend veel in Amersfoort. Ja, ja, ja. Ja. En heel veel mensen hebben niet eens in de gaten dat ze verzamelaar zijn. Nee, ik heb wel wat. Ja. Ja, maar hoeveel heb je? Ja, weet ik niet precies. Ja, maar tel het nou eens uit. Ja. En dan gaan ze tellen. Shit, ik heb al 100 werken. Ja. Ben je dan een verzamelaar of niet? Dat is het dus wel. Ja, ja, precies. En wanneer begint het? Met 25 of met 5? Ik heb geen idee. Maar dat is dus heel veel. Ja. En dat is ook wat dit project beoogt, is te laten zien dat als je met z'n allen bereid bent om dat bij wijze van spreken in een soort openbaar archief neer te zetten. Het gaat om de energie die loskomt. Het gaat om de verbeeldingskracht die er losgeweekt wordt. En daar heb je simpelweg de maker van nodig. Ja, nee, precies. En je ziet bijvoorbeeld dat een heel aantal makers die hebben in Amersfoort niet zoveel te zoeken. Dus die gaan weg. Ja, ja. Maar waarom uit het oog, uit het hart, dat is nergens voor nodig. Je kunt toch gewoon je banden onderhouden. Ja.